Een 23-jarige drugshandelaar van het Jereveen is toch de marechaussee aanhouden. De man zou opdrachtjouwer wezen van een aantal drugstransporten van Curaçao naar Nederland. Op Curaçao zijn 3 verdachten aanhouden. Bij haar binnen vuurwapens, jild en drugsvoen. Op Vlieland is Joet de campagne Wat heb je nodig uiteenzet. Doel is om meer toeristen uit midden-Nederland naar de Waddeilanden te lokken. Die krijgen een weekenvakantie. De hoop is dat er nog een aantal last-minute vakanties boekt worden. Het salaris van 24 Frieske bestuurders uit de zorg- en oorheidsector gaat binnen een periode maar tonnen achteruit. Vanaf 2015 geldt de wet die het topinkomens weer ombrengt naar de balken en de norm van zo'n 2 ton. Het gaat onder andere om Wander Blauw van Zorgpartners Friesland en Diana Monussen van de Friesland Zorgverzekerder. Er is een dikke kans op een hittegolf in Nederland, denkt waarman John Havinga. Dan moet het 5 dagen achter elkaar tenminste 24 graden of meer wezen en 3 daarvan meer dan 30 graden. S'nachts wordt het 28 graden en begint tak een week nog warmer. Joen en vannacht droeg 14 graden en er zit amper wien. Morgen 23 graden en een matige wind uit het noorden. Het weekend blijft het simmerwaar.